De haven wordt continu baggeren en het sliek dat daarbij vrijkomt, bedaart het net meer in zee, maar wordt oorsbroekt. En dat het voordeel. Nou, in eerste plaats is het goed voor de Waddenzee, omdat het een klein beetje de vertroebeling van die Waddenzee tegengaat en het vernietigen van het leven op de bodem van de Waddenzee tegengaat. En voor de haven is het gewoon een enorme kostenpost. Het is onze grootste kostenpost die we hebben. Elk jaar moeten we baggeren. Als we niet baggeren, wordt deze haven 10 centimeter per jaar ondieper door de enorme hoeveelheid slip die steeds bij eb en vloed, met name bij vloedbeweging natuurlijk, de haven inkomt. Dat baggersliek lijkt nou te riepen en is nog zo week als poppenstront, maar dat bleef net zo. Dit is sliek, dat hebben we de verleden week tongetje uit de haven hellen. Dat lijkt je nou correct. En wat het juiste is eigenlijk het rijpingsproces. Hiervoor had het zeg maar de griezen, daar had al zuurstof bij geweest, de organische stof uit de baan. En dat moest gaan voor de zeediken. Als het bijvoorbeeld het zwarte hasten, daar zit meer de organische stof nog in. Dat is juist voor de boeren. Dat is eigenlijk een stuurtje bij de boodschapper. Het sliek en landbouwgroen vruchtbedemaatje en Frieske boeren doch derde maai onder proef. Dat geldt ook voor het wetterskip dat diekend maar sliekmaatje ken. Moet je voorstellen, bijvoorbeeld voor bepaalde zeediekenklaai, er moet een partij zon in zitten, een deel. En voor oortapassingen, bijvoorbeeld voor klaai van boeren op zongroen, die hoeven niet zon, maar die halen zon. Dus die willen eigenlijk alleen maar de organische stof en de mineralen. Dus die moet eigenlijk alleen maar de fine fractie hebben. En het doel is dan dat er op verschillende plakken in de haven van verschillende aannemers op bestelling baggeren wordt. En dat spreekt een soort meeskanoon. Alle havens langs de Waddenzee die kijken natuurlijk mee. En dat betekent dat als stel dat we aan ons slip onvoldoende zouden hebben, dat havens als Den Oever, Harlingen, maar ook Eemshaven en Delfzijl ook mee zouden kunnen gaan doen. Zeker.